Nou, dankjewel. Als je mooi in praten, of je met hem mooi in praten, en je bent er dan wat door de onderwerpen heen, dan moeten wij vaak, om het gesprek wat op gang te houden, een praatje over het waar. En de laatste weken valt er ook best wel over het waar te praten. Gelukkig bij Noorderwien binnen de gespreksonderwerpen nooit op, maar toch vind ik het heeg tijd om het nou even over het waar te hebben. En ja, een Noorderwien is uiteindelijk ook een wienstreming vanuit het Poolgebied, dus dat kan best. Zoals ik al zei, het waar houdt u de laatste weken wel aardig in de besnijing. Want wij hebben dan 2 dagen mooi waar en dan jongens komen de buien. En ik vind het wel geweldig hoe tonger en ruim buien aan ons vastgesteld worden. Morgens komt van bed al, checkst wilst een stukje ballen op is, even het nijs en het waarbericht. En dan in één keer leest, nu nog mooi weer, maar later in de middag kans op felle onweersbuien. Nou ja, dan ging je lekker aan het werk. En rond de middag op Facebook raap je poncho's bij elkaar, vanmiddag noodweer verwacht. Dan just dan maar even op de buienradar. En inderdaad, dan just die hele rede angstaanjagende streep uit land heen. En dan ga je het berekening wanneer de regenbuien komen, zodat je tot droog thuiskomst. Rond heel wat de middag, koffietijd, binnen er op nice websites en Facebook berichten. KNMI geeft code oranje. Nou, en dan wordt het een serieuze boel. Even later op de NOS, live op Facebook. En dan moet je vragen stellen aan de waarman over hoe om te gaan met het komende needwaar. Want het blijkt dat de buien zich ontwikkelen en in kracht aannemen een soort van supercells waarin volwind en hudde windstieten ontstaan kunnen. Dus het jongen ziet dat slag steeds maar oor en maken steeds de tuin zwarmkleer. De terrasbank met charbon vast. Kessens op een bult in het hak gooien. De blompotten onder het dak. De waskhut van de Line Helje. Projectielen die voortwaaien kunnen opbergen. Libbest mooi elk bladje en gas spriet mooi. Want jij ze om vette razen. Binnen de stekkers uit het stopcontact Helly een bak chips pakken. Plofst op de bankdel. Helemaal niet waar kleer. Het skip met zoere appels komt eraan. Het dreigt tot de neten. Het begint te drippen. De wind stekt op. En 5 minuten later schijnt de zinnen weer. En blijkt het een storm in een glas water te wijzen. En balst als een stekker al dat werk verneert. En dan denkt de NOS en al die nieuwsberichten die hem je weer mooi te pakken. Daarom ben ik klaar met die codes giel, oranje en rood. Ik check geen waarberichten meer, maar ik laat me gewoon door het waar verrassen. Reinig onderzoek dat weet of omsingelt een tonger bij mij, als waar ik van de dik af, dat is altijd nog beter dan blied maken worden met een derde mosk. Nou, van ook en al hoe het waar praat, Noorderwien waait in ieder geval nog een kwartiertje terug. Yay! Volk uit!